De Oertocht volgen we de veertjensten van het Ameloon en Schiermonnikoog. Zo'n 1990 wordt er in juni het Beach Rugby Festival houden op het stroom van het Ameloon. Er komen 160 teams uit 10 verschillende landen. En het is ook nog het NK van Beach Rugby. Hoe komen de meeste rugbygongers naar het Ameloon? Met de veteranenploeg hebben we de laatste keer dat we gekomen zijn, hebben we het toernooi gewonnen. Dus hebben we wel een beetje verplicht van nog eens weer te komen. Ik weet het niet, het is gewoon een beetje een rugbytraditie van de sport is één ding, maar het amusement hoort er gewoon ook bij. Voor mij is het de tweede keer, denk ik. We hebben ook een tourreglement bij. Ja, dus de klederdracht was een deel van de tour. Dus zo. Hij is al wat vergeten. Hij mag er al om in een auto. Een rugbytour is een soort vrijgezellenfeest om de teamspirit te verhegen. Maar dan mag de regels wel bij die houden. Het boekje moet er altijd bij hebben. Dus het is een straf van op als hem net bij die haast. Een van de straffen is blijkbaar ondersteboven gaan staan en zo drinken. Het schijnt heel moeilijk te zijn, ik heb nog nooit uitgeprobeerd. 9 poules van gemiddeld 6 tot 7 ploegen. Dus. De dames hebben ook nog een poelen of 6, 7 denk ik. Maar hier het eiland maakt het toch inderdaad wel een beetje apart. Dus, je zit op uw eiland. Wat happens on the island, stays on the island. Ze zeggen er gevaarlijk uit, maar ben eigenlijk heel behulpzaam. Zeg hartstikke bedankt. Alsjeblieft, graag gedaan. En een prettig... Zeker weten. Het verschilt per club, hè. Dat is, de ene maakt een trip en de ander gaat gewoon lekker sportief weekend rugby natuurlijk. Hè. Dus, maar ja, feest is sowieso natuurlijk. De Indiaan had zijn reglement op zak en is weer helemaal volgens de regels. Hey cowboy. Ondertussen is Karst Vrieswijk alweer druk aan de slag achter het buffet. We horen zo'n weekend. En dan is dat broodjes bakken, zorgen dat alles aankomt, de koffie zetten en of de koffiemachine onderdrukken, zodat het speel wat skin is, wat bijvuld is. Zodat je klaar bent om te beginnen maar. Alles wat warm maatje, soepenmaatje, gehaktballen warm krijgen. En maak 3 maal. Kars en zijn collega's van het buffet helpen alle dagen heel wat meesken. Maar op zulke drukke dagen dan kun je het wel eens 15.000 man omrennen. Ja, als de hinnen en waarom hoe de hele dag rijden, dan rijden we dat wel eens op. En dan mag je gewoon even maar snel de kop de flasje en goed bepalen wat iedereen doet. En nou ja, je werk goed door, dan moet het altijd op te rijden zijn. We mogen elk jaar voor Ameland als oude mannen meespelen. En dat doen we al voor het rugby. Wij zijn speciaal uitgenodigd door de mensen van Ameland. Van vroeger uit gezien. Ja. Maar waar komt u nu vandaan dan? Eindhoven. Zo. En de meeste mensen komen uit Bokstel, Eindhoven en ja, ook in Den Bosch. Wel het zuiden van Nederland meestal. Ja. Heel mooi weekend. Er wordt wel wat dronken en daarom had de organisatie ook nog een order changed. We lopen met z'n 2 rondjes en als de muziek daar staat, dan moet de muziek zachter en ja, het moet gewoon gezellig blijven. Avond meneer. Alles goed? Oh, nou, kan iets beter. Iets last van de knie. Ja. Nu al. Moet het weekend nog beginnen. Dat is namelijk een vriend van mij en die zei van, ik kan op dit Ameland nooit rugby, want hier hebben ze helemaal geen rugbyclub. Zei van, ik ga een toernooitje organiseren. Ik woon destijds in Beieren, ik ga een toernooitje organiseren voor de Ducks en Tilburg, Den Bosch, Eindhoven, Uden. En dan al die gezellige Brabants bij elkaar op Ameland. En kom jij dan ook? Ja, natuurlijk kom ik dan ook. Oké, zo gezegd, zo gedaan. 2 weken later belt hij mij terug en zegt dan, het loopt een beetje uit de hand. De Nederlandse Rugbybond heeft het overgenomen. En er hebben zich al 30 teams aangemeld. Feestje. Gaat er hard aan toe, ja. Het zijn allemaal wel stoere vrouwen die erbij zijn. Ja, ik heb vorig jaar de scheen tussen de pees tussen mijn scheen en mijn kuitbeen afgescheurd. En ik heb 6 weken met krukken gelopen. En ik heb 2 keer mijn ribben gekneusd.
En ik heb dit jaar mijn knie geblesseerd. Dus. Als het alle dagen, als het een heel prettig meisje is, het komt alle dagen een andere meisje. Ja, het is gewoon, we zijn ook waardig vrij. We hoeven net strikt om een bepaald protocol te houden of zo. Ik kan mooi, altijd de taal heb, dan kan ik een beetje horen met de meisje. Omdat ik gewoon prettig op de eiland zit, voor het werk ga ik prettig contacten van hoor. Een prettig meisje in vrienden kring die ik erbij kreeg en haar. Dus het is hartstikke mooi. Goeiedag, zou ik het dienblad mee mogen nemen? Ja. Hoi. We zijn haast weer in de haven en Kars is al vast aan het oprommen. Want er staan alweer 1000 man op de kade die het mij willen. Ja, vaak ga je dan een minuut of 2 draaien en dan is iedereen er weer op. Dus dan is het even een oppootje. Ik ben eigenlijk van het eerste uur meegegaan. En door het drukke sociale leven heb ik ervoor gekozen om eigenlijk niet meer mee te gaan. Dat heb ik 8 jaar volgehouden. En ik ben dit jaar 40 geworden. En ik heb mezelf dit weer cadeau gedaan. Omdat het eigenlijk een fantastisch toernooi is. En ik zie nu al hoe dat toernooi gegroeid is, hoe het gemaleerd is geworden. Dit is Rugby Nederland. Het is met elkaar, onder elkaar en we kennen elkaar. En je deelt ervaringen en je hebt ook respect voor elkaar. En ik denk dat dat een groot gegeven is. Ja, hier hoor. Dit soort dingen, dat is prachtig. Ik ben bij de brandweer Amsterdam terechtgekomen. Dus ik ben brandweerman in Amsterdam. En daardoor heb ik onregelmatig werk. Dus ik kan niet mezelf geven voor de trainingen die er nodig zijn. Door mijn onregelmatige werk. En daarom heb ik uiteindelijk een keuze moeten maken. Want ik merk wel, frequentie is belangrijk. Het behoud van je lichaam, het kunnen opvangen van de stoot. Dus het herstel werd langer. Maar het loslaten van rugby is gewoon lastig. Want het blijft gewoon prachtig. Het is met je maten. En daar kan ik elke dag nog van genieten. Mijn sociale groep zijn mijn rugbymaten. Dus, en dat gaat nu door heel Nederland. En dat vind ik prachtig. Hey, Hansie! Hey, Hansie! Gaat het nog, Frank? Frank, gaat het nog? Ja. Zo niet. Ja. Hoi. Mag dat ook in de documentaire dat die rolstoelen ook over de kade mogen of niet? Frank, ik zit te wachten tot hij gaat lopen. Help hem. We helpen hem even. Ja, ik speel hier dan rugby bij Gediek. Ja. En ik zit hier in de voorwaartsen. Ja. Het is nu al de beste baard van Ameland, hè? Respect hoor, respect. Ja, fantastisch. Ja. Kars Vrieswijk zijn betierde change zit erop. Die had van de beetje lekker vrij. Het is vreed te jong, de laatste boord is West en die had nog een paar fanatieke rugbyfanaten meenaam. Wer vindt sich immer schneller? Wer Penis vom Teller? Bataillon d'Amour! Wem gehört der Thron? Den Bataillon! Regel Nummer 1! Die Rede das Mann! Hey, zit iedereen vast? Leuke gemeenschap, veel mensen die bij elkaar komen. Het gaat meer om de gezelligheid. En je doet met z'n allen gewoon dezelfde sport. Waarbij je gewoon heel veel met je lichaam bezig bent, maar ook met je geest. Zoals je ziet gaat daar iemand gewoon Ik maak echt zo'n dikke wheelie. Wat zei je? Wat is het? Mooi hè? Een dikke wheelie. Wat gebeurde man? Ik maakte een wheelie. Een wheelie, je zet je gewoon een heel lang stuk op je achterwielrijdt. Ja. En dat ging goed. Ja, tot het laatste stukje. Succes met de opnames. Succes met de sport. Yes, hoi. Na je weekend in de oertocht herinneren we mij met Rita Hulzenbos bij de klantenservice. Er vaart er op dit moment ook een watertaxi naar Holdert. Ik ga even voor je kijken. Je begint om 8 uur, je pakt de telefoon en je legt hem om 2 uur neer. Zo gaat het soms. En we keren de romp van de nieuwe snelchange met 2 grote kraan. En de diesel van de oert is haar stop. Nou ja, de veerboot komt direct en dan moet je hem bevoorraden met dieselolie.